vandaag nog erg last minute een tutorial doen van een erg meisjesachtige, rozige look. Die geschikt is voor Valentijn, maar eigenlijk voor elke dag. Ik vier persoonlijk Valentijn niet echt enorm graag. Ik vind het een dag als een ander. Het is heel commercieel gewoon. Maar ik dacht, ik ga toch last minute nog even een meisjesachtige romantische look posten. Ik zal er maar meteen aan beginnen. Ik ben begonnen met een dagcrème en met het hydrateren van mijn gezicht. Het is ondertussen ingetrokken en ik ga nu dan mijn foundation of mijn fondotij aanbrengen. Voilà, ik heb Valentijn concealer aangebracht en ik ga nu poederen. Ik heb eventjes aan haar in de staart gedaan, zodat het niet meer in de weg zit. Ik ga nu bronzer aanbrengen om een warmere gloed in zich te creëren. Ik heb nu een erg peach en een felroze blush gemixt samen. Ik ga die nu aanbrengen. Nu ga ik mijn wenkbrauwen invullen. Kijk wat een verschil. Voilà, dit zijn dan mijn wenkbrauwen en ga ik nu beginnen aan mijn ogen. En dat doe ik door het aanbrengen van een primer. En dan ga ik nu verder met oogschaduw. Ik ga met het Naked 2 palet verder en ik gebruik daarvan Booty Call. Het is een erg neutrale en glitterachtige kleur. Die breng ik aan op 1/3 van de binnenste ooghoeken. En nu gebruik ik Foxy onder mijn wenkbrauwen. En dat is een mat honingkleurtje. Hierna neem ik een beige transitiekleur. Wat ik nu doe, is het gebruiken van mijn bronzerkleurtje in mijn arcadeboog. Nu ga ik voort met een rosé-goud of koperachtig kleurtje op de rest van mijn ooglid. En ik ga dit allemaal terug uitblenden. Nu ga ik mijn roze kleurtje over mijn ooglid en ik gebruik hiervoor mijn vingers. Dan ga ik nu met een iets donkerder bruin, met een lichtbruin kleurtje in mijn arcadeboog. En de buitenste ooghoek een V maken. Dan neem ik nu een donkerbruine kleur en ik doe hetzelfde met een meer naar de buitenste ooghoek toe. Ik neem nu wat zwart. En ik veeg de restjes op mijn kwast onder mijn ogen uit. Ik maak mijn bruin oogpotloodje een heel dun lijntje tussen mijn wimpers teken. En dan ga ik nu het lijntje vervagen. Nu ga ik mascara aanbrengen. Fez você e o seu mel e me fez só pra te amar.
ga hiervoor een lipliner gebruiken, een erg rozige van Catrice en een roze lipstift van Essence. Mijn Valentijnslook en ik hoop dat jullie hem mooi vinden. Ik kan hem natuurlijk altijd dragen, maar aangezien er zoveel roze in voorkomt, vond ik het een leuke Valentijnslook. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Oh, oh, oh.